Nee, ook niet in. Nee, niet meer. Nee, Dat is uit. Suikerros? Nee. Nee. Alleen Oreo, ja? Niet Danny. Dit is niet leuk. Nee. Nee, maar Arjen ziet hier gewoon de achterkant, hè? Achterkant weet je toch niet wie het is. Ja, maar niet. Ja. Ga film kijken. Arjen, ze heeft een mailtje voor je. Moet je kijken. Gaat toch geen ijs tegen de laptop? Arjen, niet doen. Arjen, dat mag niet. Niet doen. IJsklontje terug. IJsklontje? IJsklontje. Hey Danny, ga je varkens melken? Alleen dat om de lach, maar... En varkens melken?